Welkom bij deze talkshow, de Digital Workplace. Jurgen, fijn dat je terug bent vandaag met Eugène Tuinman en Witold Kapinski. Jurgen, we hadden hiervoor een interview ook met Anton en met Jelle over met name de digital mobility, digitale mobiliteit. Maar we gaan het met name even hebben over de digitale werkplek. Ook een belangrijk onderdeel geweest van het onderzoek. Kan je daar kort even stilstaan wat de elementen waren van het onderzoek? Ja, zeker. Als Smart Profile hebben we dit onderzoek samen met Dutch IT eigenlijk nu voor het derde jaar gedaan. En eigenlijk puur voor die werkplek kijken we naar deels applicaties, connectiviteit, maar ook een stukje hardware daarin. En die elementen die nemen we mee, deels met een survey, maar ook deels met informatie die we uit onze eigen database hebben. Als je kijkt naar de kern van het onderzoek wat en de uitkomsten daarvan zijn, kan je daar iets over uitweiden? Jazeker. Je ziet sowieso natuurlijk dat qua digitale werkplek dat steeds meer van nu is. Yeah. En dat er wel bepaalde sectoren zijn die daarin wellicht wat voorop lopen. Dus mm-hmm. Overheid, onderwijs, zorg ook wel. En wat sectoren die misschien nog meer on-premise hadden staan bijvoorbeeld. Yeah. Waardoor dat wat lastiger is. Je ziet wel dat steeds meer en meer terugkomt. En de percentages, bijvoorbeeld cloud of software as a service, dat neemt alleen maar toe. Ja. Ik zie een drietal partijen vrij dominant terugkomen in jouw onderzoek. Microsoft, Amazon en Google. Ja. Kan je daar iets over vertellen over waarom die zo dominant naar voren zijn gekomen? Nou, wat sowieso natuurlijk wel het geval is dat Nederland echt wel een Microsoft-land is. Dus ja. Azure is wel duidelijk de grootste partij als het gaat om het aanbieden van cloudcapaciteit. Daarnaast zie je wel dat Amazon Web Services dus ook een goede nummer 2 is. En op gepaste afstand volgt Google dan als nummer 3. Mm-hmm. Maar je ziet ook hier dat Microsoft wel de grootste partij is. Ja. Eugène, fijn dat we vandaag bij jou mogen zijn hier in Hilversum. Eugène Tuinman, CEO van SLTN. Voordat we even overgaan naar de uitkomst van het onderzoek, en toch even naar jouw eigen organisatie. Mm-hmm. Hoe belangrijk is die digitale werkplek in jouw portfolio van SLTN? Die is sterk groeiend, maar je ziet dat het ook heel erg verweven worden. Hè? SaaS, cloud computing en mobility, mm-hmm. mobiele werkplek en dergelijke. Eigenlijk is het onlosmakelijk steeds meer met elkaar verbonden. Daarom is networking natuurlijk en security is ook superbelangrijk. Ja, we horen eigenlijk hier ook in het thema terecht. Ja, want zonder networking en zonder security mm-hmm. kan je helemaal niks. Nee. Maar we zien gewoon, net wat uit ook het onderzoek komt, wij zien een versnelling van de adoptie. Deels ook door COVID natuurlijk. Maar deels ook omdat er steeds meer applicaties in SaaS-vorm beschikbaar zijn. Ja. En SaaS-vorm betekent altijd en overal werken. Ja. Een van de uitkomsten van het onderzoek is dat, wat Jurgen ook zei, we hebben Microsoft, Google en Amazon. Mm-hmm. Ook misschien een andersom volgorde. Mm-hmm. Herken je het beeld dat Microsoft een hele dominante speler is op de digitale werkplek in Nederland, Eugène? Ja, zeker. Maar het is een beetje gekleurd natuurlijk. Hè. Kijk, Azure is duidelijk leidend. Ja. Dat klopt. Maar Azure is eigenlijk Office 365. Ja. Hè. Niet alleen, maar voor een deel. Mm-hmm. En die adoptie is natuurlijk supersnel gegaan. Hè, van Exchange naar Office 365. Mm-hmm. En we weten ook dat Office-applicaties, zowel e-mail als Excel, et cetera, dat is natuurlijk de leidende applicatie in Nederland of eigenlijk in de hele wereld. Dus dan is het logisch dat Azure als eerste was. En cloud kan je natuurlijk onderscheiden in, zeg maar even, compute en opslagcapaciteit en applicaties. Ja. En je ziet dat met name Amazon nu een aantal applicaties lanceert en meekomt. En datzelfde zie je met Google. Ja. Dus die voorsprong die Microsoft had en heeft, die is met name gekomen vanuit de slimme aanpak met Office migratie. Ja. Voordat ik even naar Witold ga, Eugène. We hebben denk ik 4-5 maanden geleden ook een talkshow gehad met elkaar. Ja. Toen werkten allebei nog thuis. Ik vind het fijn om je vandaag hier fysiek te zien. Je hebt een hele drukke tijd gehad bij SLT in de afgelopen maanden, ook door deze crisis. Merk je ook dat dit onderwerp ook dominanter is geworden in jouw gesprekken met jouw klanten? Nou, je ziet de behoefte om veilig altijd en overal te werken neemt enorm toe. Mm-hmm. Dat zet afdelingen onder druk, dat zet organisaties onder druk. Hè, ook beleid maken en dat soort zaken, mm-hmm. de security. Dus we zien die versnelling en we zien de versnelling komen dat de techniek wordt eigenlijk versneld afgestoten. Ja. Hè, klanten willen bezig zijn met functionaliteit. En techniek regelt dat conform SLA beschikbaarheid. En je ziet ook de verschuiving. Het heeft natuurlijk ook met liquiditeit en dergelijke te maken. Dat meer en meer klanten het als een soort nutsvoorziening willen afnemen. Ja, begrijp ik. Witold, hoofdredacteur en ook een van de founders van Dutch IT Channel. Fijn dat ik hier vandaag ook mag zijn, Witold. Fijn ook weer bij jou te zijn. Ook voor jou drukke tijden, omdat de afgelopen maanden er heel veel geschreven is over de digitale werkplek. Als je dit onderzoek ziet, herken je ook in het beeld wat Jurgen en Eugène schetsen, Witold?
Ja, zeker ook voor de Nederlandse markt. Natuurlijk is Nederland heeft heel veel MKB-bedrijven, maar de grote bedrijven. Ja, er is veel gestandardiseerd op Microsoft. Ja. Ik heb al begin 2000 keer geschreven en toen ik voor een ander blaadje werkte. Maar Nederland is een Microsoft-land. Heel veel Microsoft heeft gewoon van die het soort blokkendoos met allemaal functionaliteiten. Office is natuurlijk helemaal als een van de eerste ook een duidelijke richting naar de cloud gezet. Met een SaaS-aanbod, Office. Maar ook in de infrastructuur met Azure. Denk aan databases, denk aan Microsoft BI. Ja. En ze werken ook met partners. Dus dat iets richt zich op de initiatief. IT-industrie waarbij partnerbusiness heel belangrijk is. En partners kunnen, zoals SLTN, maar ook andere reseller systeemintegratoren kunnen daar een goede boterham aan verdienen. Anderzijds, als je kijkt naar de wereldwijde cijfers, is dat Amazon, Amazon Web Services, AWS, leading is. Die hebben als eerste ook die cloudcapaciteit aangeboden. Ze zijn veruit leader in de capaciteit, infrastructuur. En Google Cloud is upcoming. Dus ik zie ook veel retailpartijen naar Google Cloud gaan, omdat ze liever niet hun data in een Amazon cloud willen zetten. Want Amazon is natuurlijk ook een enorme grote retailaanbieder. Dus veel grote retailers die standaardiseren liever Google Cloud. Mm-hmm. En daarna pas zie je de lokale spelers in Nederland komen, zoals KPN. En het valt me op dat vooral Amerikaanse partijen leading zijn in die hybrid cloud. Terwijl je ook al wat initiatieven hebt in Europa met GIAX. Frans-Duitse samenwerking. Maar het zijn gewoon de Amerikaanse techpartijen die domineren en verder groeien. En door die COVID-19 zijn ze ook heel relevant gebleken. Want zij kunnen die capaciteit bieden voor al die thuiswerkers. Wat wil je zeggen, Jan? Nou, ik wilde zeggen, de Amerikanen zijn natuurlijk eigenlijk als eerste echt de adoptie gestart. Mm-hmm. Dat heeft natuurlijk ook met de omvang van het land te maken en dat soort zaken. Dus ze hebben een voorsprong. Plus, we weten ook dat de Amerikanen over het algemeen zeggen, nou, als we moeten investeren, dan doen we dat. En dan doen we ook echt. Het klimaat in Nederland, of tenminste in Europa daarvoor, is toch wat anders. Ja. En je ziet de adoptie, met name in andere landen. Nederland is toch al aardig cloud-adopted. Ja. Maar als je de daglanden bekijkt, Zwitserland, Oostenrijk en Duitsland, daar is nog steeds data hier. Ja. Ja, dus de geografische verspreiding in Europa is heel anders dan bijvoorbeeld in Amerika. Dus ze hebben gewoon een voorsprong. Je ziet ook dat bijvoorbeeld Netflix draait eigenlijk grotendeels in de Amazon Cloud. Okay. Dus ze konden heel snel opschalen en dat soort dingen zie je nu komen. Ja. Ja. Wie tot? Ja. Nou, ik zie dus inderdaad enorme groei van clouddiensten. Ja. Ook als ik met andere researchers spreek, ook met SLTN, die hebben ook hele mooie cases al. Want jullie bieden ook volgens mij Azure, maar ook gewoon andere cloud aan, AWS. We hebben onze eigen private cloud, die heel belangrijk is. En dan Azure, dan Amazon. Ja. Dus wij volgen de behoeften van de klant. Ja. Ja, maar wat me ook opvalt is inderdaad dat veel klanten richting Azure gaan. Anderzijds hoort nu al artikelen, al verhalen van de resellers, met de kosten daarvan. Ja. Het kost toch wat naar die public cloud te gaan en dan krijg je dus de vraag of je on-premise moet gaan. Ja. Nou ja, wat je met name nu ziet, als je naar de cloud gaat, dat is A, redelijk goedkoop en je hebt grote bandbreedte. Ja. Als je data terug moet halen uit de cloud, door of een restore of wat voor omstandigheden dan ook, maar of je vindt het gewoon te duur, dan betaal je de hoofdprijs. En ook de bandbreedte is veel kleiner. Ja. Dus dat zien nu veel bedrijven. He, veel CFO's zie je toch denken van wanneer komt die onvoorspelbare factuur van Azure of Amazon. Dat is wel een trend. En speel jij daar dan vanuit SLTN, dan ga ik zo weer naar jou, Jurgen. Ik was je niet vergeten hoor. Speel je daar vanuit Azure of vanuit SLTN ook een belangrijke rol in dan om jouw klant te helpen met cloud migratie, cloud fase, cloud cost engagement? Met name ook cloud kosten. Ja, en ook inderdaad zeggen, kijk, sommige dingen kan je prima naar de cloud doen. Maar er zijn zaken die zeggen, eigenlijk niet. Ook met security. Ja. Als je ransomware attack hebt, de cloud zegt van wij zijn beschikbaar. Ja. Niet van wij maken een backup. Ja. Dus als je data corrupt is. We hadden een recente klant die dus in de cloud zijn data aangevallen heeft met ransomware. Die wou terugvallen op een backup. En dan was je in april. Dus dat kon niet. Nee. En dat zijn wel dingen waar men vaak niet bij stilstaat. Ja. Heel mooi bruggetje even naar het volgende onderwerp, Jurgen. Want een van de onderwerpen uiteraard van het digitale werkplek en ook cloud waar we het veel meer over hebben met Eugène Wietold is hardware. Ja. En hardware wordt er altijd een beetje gedaan over, nou dat hebben we toch nodig. Maar het is natuurlijk fundamenteel voor de groei van cloud. Waarom was dat voor jou een belangrijk onderdeel om op te nemen in het onderzoek? Nou ja, je ziet natuurlijk wel dat het ook een element is voor de werkplek. Mm-hmm. Ook daar zie je dat zoveel jaren geleden waren er nog heel veel desktop PC's. En dat is nu toch echt wel veranderd. Dus nu volgens mij voor het eerste jaar zien wij dat laptops eigenlijk meer gebruikt worden dan desktops. En je ziet ondertussen ook natuurlijk dat er meer thin clients gebruikt worden. Maar
Dat toont alleen maar aan dat ook qua hardware mensen steeds meer geëquipeerd worden om thuis te kunnen werken. Ja. Jen, als je kijkt naar de brands die op dit moment deze hardware PC-markt en servermarkt domineren, wie zijn dat in jouw mening? Nou, de grootste is HP, gevolgd door Dell. Mm-hmm. Ik geloof HP, dacht ik 45%. 49%. 49% Dell, geloof ik. 31%. Ja. Dan een poos helemaal niks, dan komt Lenovo. En dan heb je eigenlijk nog de niches, hè, met Apple en ook Microsoft met de Surface. En dan heb je nog wat merken ertussen. Ja. Maar los van die merken, want we denken nog steeds traditioneel. Maar we hebben bijvoorbeeld heel veel zorgklanten. Mm-hmm. En de digitale werkplek bij zorgklanten bestaan voor een heel groot deel uit smartphones. Ja, de iets grotere smartphones. Ja. Ja. En wij werken natuurlijk allemaal, ook zoals we hier zitten, continu op dat apparaat. Ja. En ik denk dat dat een percentage is dat alleen maar toe zal nemen. Ja. Ja, en de traditionele desktop zie je toch grotendeels verdwijnen. Soms nog wel een groot scherm, al dan niet met een minicomputertje er nog naast. Of inderdaad een notebook. Mm-hmm. Maar met name die smartphone, altijd en overal die data, ook weer vanuit de SaaS, zal alleen maar toenemen. Wie tot hoe verklaar jij dat die twee partijen, HP en Dell, zo dominant zijn geworden in deze hardware-markt? Nou, voor HP kan ik wel verklaren dat ze al een enorme grote geschiedenis hebben met het vervaardigen van desktop notebooks. Ja. En heel innovatief. Ze hebben een heel sterk partnerkanaal. Ze hebben ook een loyaal partnerkanaal. Onder andere denk ik SLTN, maar ook enkele andere tientallen, zo'n bijzonder research in de markt. Ja, en die doen hele grote deals in de markt bij de overheid, bij bedrijven. Dell heeft ook een hele sterke geschiedenis daarin. Vroeger direct, maar veel klanten waren er dol op. Nu heeft Dell al meer dan 10 jaar, 15 jaar en een partnerbeleid. Is ook een partner van Dell. Ja, en die verkopen ook relatief veel van dat soort notebooks, direct en indirect via het kanaal. Ja. En het zijn altijd business notebooks. Dus het zijn zakelijke notebooks. Ja. En daar wordt ook gewoon voor gekozen. Lenovo is zeg maar het oude IBM. Ja. ThinkPad. Die hebben ook natuurlijk een propositie in de markt. Ze hebben alle drie geprofiteerd van de. Vroeger waren notebooks een beetje een commodity aan het worden. En opeens heb je COVID. Ja. En dat is opeens heel belangrijk toch om een goede notebook te hebben, want dan ben je productief. Ja. En er zijn ook tekorten geweest, bijvoorbeeld ook in Amerika bij het onderwijs, aan goede notebooks. Dus notebooks is denk ik gewoon helemaal back, althans als een relevant onderdeel van de thuiswerkplek. Ja. En ik denk ook dat Apple ook upcoming brand is, dat zie je ook in de zakelijke markt. Alleen heb je iets meer budget voor nodig en moet je ook een beetje fan van zijn. Ja. Dus, maar dat zijn wel de partijen die om toe doen. En ik deed ook Surface, Microsoft Surface, ook een partij is in die markt. Er wordt een beetje apart naar gekeken van Microsoft is toch software en cloud, maar ze gaat toch door met de Surface propositie. Dus ik denk ook dat ze daar ook wel verder aan de weg zullen timmeren. Ja. Wederom, dank je Wietel, voor een mooi bruggetje. Jurgen, even naar de laatste vraag van het onderzoek alweer. SaaS. En op die werkplek uiteraard draai je applicaties. En wat is er voortgekomen volgens jou rondom onderzoek met SaaS-gebruik op de digitale werkplek? Kan je daar kort stil bij staan? Nou, je ziet sowieso dat heel veel applicaties hebben tegenwoordig ook een SaaS-applicatie geworden eigenlijk. En je ziet ook dat veel meer bedrijven van dergelijke applicaties gebruik maken. Je ziet dat alleen maar toenemen. Dus, toen we dit onderzoek 3 jaar geleden deden, zag je al dat toenam en dat is alleen nog maar verder toegenomen. Waarbij je eigenlijk wel kan zeggen dat SaaS-applicaties eigenlijk de standaard meer zijn geworden. Groot voorbeeld daarin is natuurlijk Office 365. Ja. Maar er zijn ook heel veel andere systemen die overgaan, waarbij je ook ziet dat de onderwijs juist voorop loopt. Maar daar zijn de applicaties daar hebben denk ik makkelijk om te zetten naar een SaaS-applicatie, terwijl als je kijkt naar bijvoorbeeld ERP-systemen, dat is natuurlijk lastiger om daar. Dat is iets meer op maat. Dus dan is het lastig om daar een SaaS. Ik zie weer dat de overheid zetten. Hier ontzettend goed is scoort in het onderzoek. Ik zie hier bijna 90%, 93%. Dat zijn immense getallen. Dat de overheid ook SaaS implementeert, maar ook het toelaat op de digitale werkplek. Ten opzichte van bijvoorbeeld 51% in 2016. Dat is ontzettend snel gegaan. Dus als je even kijkt naar SaaS als onderdeel ook van het portfolio van SLTM, maar ook in de markt. Mm-hmm. Is dit inmiddels gemeengoed geworden dat we het hierover hebben met elkaar? Ja, SaaS is er gewoon. Alleen je hebt natuurlijk nog heel veel legacy applicaties. Ja. Kijk, vanuit veel van onze klanten die we in managed services nemen, zie je dat het versazen van de applicaties een verlaging van de kosten is. Je hebt geen Citrix meer nodig, et cetera. Maar met name ook licenties. Bij SaaS
gebruik je of je gebruikt niet. Nee. Daar waar je voorheen zei, nou doe maar 1000 licenties, maar dan bleken maar 400 mensen te gebruiken. Maar dat kon je heel moeilijk meten. Ja. Tegenwoordig kan je dat met SaaS natuurlijk veel beter. Ja. Dus die versnelling zie je, maar er zijn natuurlijk applicaties die blijven gewoon legacy. Ja. Als je weet dat de grote banken nog steeds dekfaxen draaien, mainframes draaien. Ja. Overheid is een heel mooi getal. Ja. Maar als je naar de Belastingdienst kijkt bijvoorbeeld, die hebben nog wel wat oudere systemen. Ja. Maar ook de KLM en de airlines, ja. Allemaal nog. Dat is. Ja. Dus ik denk dat we, als we 2-3 jaar verder zijn, zullen we denk ik 90-95% versaast zijn. Mm-hmm. En de rest blijft een stukje legacy. Ja. Maar dat is wel een enorme sprong als je 4-5 jaar teruggaat. Ja. Dus toch wel, en dat is dus eigenlijk wel, je ziet wel een revolutie eigenlijk. Ja. Geen evolutie, maar een revolutie in de snelheid van versaas. Ja, ik blijf wel even bij jou, Eugène. Ja. Want we hebben het hier al vandaag over de digitale werkplek en het onderzoek. Uh-huh. Heeft nou de groei nu van de digitale werkplek, keert dat nou ook extra uitdagingen en randvoorwaarden rondom SaaS-applicaties in jouw mening? Nou, de performance van SaaS-applicaties wordt grotendeels gevoed door zeg maar even de cloud of de private cloud omgeving, datacenter voor computer storage en natuurlijk de netwerkbandbreedte. Yes. Dus dan ben je daar weer en natuurlijk ook weer de security. Ja. Kijk, en als je bijvoorbeeld zegt we willen alles encrypten, heb je meer compute power aan de achterkant nodig. Dus het uitrollen van een SaaS-applicatie, de performance gaat over diverse schijven en dan uiteindelijk natuurlijk ook je device waar je mee werkt. Ja. Dus dat is de keten. Ja. Witold, SaaS is het dus niet meer weg te denken, denk ik, uit de tijd dat op dit moment ook van het partnerkanaal. Hoe zie je ook die groei van de belangrijkste partnersteden op dit moment? Nou, op dit moment, ze zullen ook wel moeten. Microsoft is een van de eerste geweest die heeft gezegd, we gaan alles versazen, of in ieder geval Office. Dat heeft wel invloed op marge, maar ik denk, is er nog een betere inzicht in hoe je daar geld mee verdient. Dat je met additionele services kan aanbieden, bijvoorbeeld een goede backup is belangrijk bij een Office 365 onder andere. Wat je ziet is dat procesmatige applicaties inderdaad versaagd zijn, 70-80%. We hebben eerder een onderzoek gedaan vorig jaar met SmartProvo over het cloud service provider markt, waarin je gewoon ziet dat de proces applicaties zoals een CRM of een Office snel kan worden versaast. Je ziet ook in de markt heel veel nieuwe SaaS-partijen ontstaan, ook in Nederland. Nou, waarom is dat zo makkelijk? Omdat je gewoon een stukje cloud nodig hebt, waar je bij een Amazon of een Azure, waar je snel een go-to-market kan ontwikkelen. Aan de andere kant waarom ik de uitspraak van zijn dat een aantal legacy-applicaties of oude applicaties gewoon nog on-premise draaien. En een aantal bedrijven willen ook helemaal niet dat bepaalde applicaties, datagevoelige applicaties, zomaar de cloud ingaan. En soms mag je wettelijk helemaal niet zomaar een applicatie in de cloud zetten van de overheid, volgens de wetgeving. Dus er zal altijd wel behoefte zijn aan een goede on-premises omgeving. Maar wat je wel ziet is, toch een richting, een soort hybrid cloud, multi-cloud ontwikkeling, waarbij veel versazing inderdaad nog veel meer zal komen, maar altijd wel een stukje on-premise zal blijven. Ja, interessant. Interessant om te volgen. Ja. Jurgen, we moeten even de tijd ook even naar de laatste vraag, die is voor jou. Wat zijn in jouw optiek nou de belangrijkste eindconclusies van het onderzoek? Wat kunnen we hier nou echt uithalen? Nou, we hebben dit onderzoek doen we natuurlijk nu 3 jaar. En je ziet duidelijk dat mensen echt wel de mogelijkheid hebben vanuit de digitale werkplek om thuis te werken. Mm-hmm. Wat vooral dit jaar opvalt is dat mensen ook wel zien dat ze meer gaan thuiswerken. Dus we hebben bijvoorbeeld gevraagd of ze voor wat ze verwachten aan zakelijke autokilometers. En geeft toch wel iedereen aan dat minder gaat worden. Dus ik ben ook vooral heel benieuwd als we dit onderzoek volgend jaar weer doen, hoe het er dan voor staat. Maar je ziet gewoon heel duidelijk dat er lopen wat sectoren voorop, maar die verschillen worden kleiner omdat de digitale werkplek met cloud, met SaaS en alles daaromheen, dat het steeds makkelijker wordt om thuis te kunnen werken. En dat ik denk ook door de huidige situatie mensen ook hebben gezien dat het toch ook soms fijn kan zijn. Dus jij neemt voor jou heel herkenbaar dit, denk ik? Ja, zeker. En ik kijk altijd iets anders, want dan is het thuiswerken. Ja. Voor mij is het overal werken. Ja, precies. Want je kan eigenlijk overal werken. Ja, ja. In het park, waar je ook bent. En dat ben ik helemaal mee eens. Dat zal alleen maar toenemen. Leuk. Ook al hebben we vaccins en dergelijke, de geest is uit de fles. Ja. Ja. En we hebben ook geaccepteerd dat het eigenlijk heel goed gaat. Ja. Dus in de volgende talkshow gaan we het hebben met name over waar het naartoe gaat. Dus dan ga ik je daar ook weer zien. Jurgen, bedankt ook voor het onderzoek. En bedankt ook dat je hier toegelicht hebt. Eugène Tuinman, Witold Kaplinski.